Bij een klap op de gong van de commissaris zetten de contactdagen van Medium Jalwien nu eind. Zo'n 350 bedrijven jouwen dit hier acte de présence. En dat is zowat krekt liekevolle als Vlinier. Uit de nieuwste cijfers van de provincie blijkt dat de werkgelegenheid in Friesland Vlinier wel groeid is met dik 1%. Maar dat is net genoeg. Als ik zocht naar de cijfers in Nederland, dan toch het krekt wat minder als in andere provincies van Friesland. Plak 9 van de 12 en dat is te min. Willen we onze economie vitaal houden, dan moet er meer economische groei zijn naar de toekomst. Brok zocht kansen in verschillende sectoren, zoals bijgeliefd de landbouw, de horeca en de recreatie. De provincie kan het bedrijfsleven net financieel stiepje, maar wel rond te gaan. Op het moment van innovatie, premies aan, bij de vergunningverlening de goede dingen doen. En dat doen we mooi de gemeente in Friesland bij goede wijze. We moeten wel zorgen dat ze ook naar de toekomst innoverend genoeg binnen. Dat dus ondernemers ook gewoon stappen maken kunnen. Waar toch ook ons baan en bansbaan een economische toekomst inkleuren kunnen in Friesland. Voor de echte Lietse bedrijven presenteerde de provincie het wel een financieel setje in de reg. Onder de naam MKB-vouchers is een pot van 3 miljoen euro beschikbaar. Dat is bedrijven een bedrag van maximaal 2500 euro uitkrijgen kunnen. En daarmee kunnen ze bijgelijks vernijingsplan uitwerken of personeelsbeleid ontwikkelen. En dat kan helpen. En MKB'er had het vaak druk, dus dat bleef het wat lezen. En dat vinden we jammer. Maar deze regeling kan een MKB'er inhuren die een goed plan schrijven kan. De ambitie komt van de ondernemer, maar het op papier zetten komt dan van een oor. En de financiering komt dan van de banken of misschien wel van de provincie.